Waarom kies je hem voor deze oplossing eigenlijk? Nou, we gaan voor deze oplossing kiezen omdat wij vinden dat wij op korte termijn een systeem hebben of een mogelijkheid hebben om kredieten onverregeld te laten kennen. Zeg maar. Want het is wel zo van, dit is iets wat al groen is en wat uitzocht is. En wat geen beperkingen meer in hebben. Nee, het geldt eerder, zeg maar. Ja, het geldt eerder. En mijn eigen regelingen zeggen we eerst dat hele proces weggaan. En dat wordt het wellicht misschien wel oorlijker voordat we daar dat in werking treden laten. En dat kunnen die boeren het hebben binnen net zelden zo'n bedrijven die het oors omvallen zo'n? Nou ja, het is natuurlijk voor de boeren het belangrijkste dat het met zijn eigen bank rijden kan. Maar mocht dat op een of andere manier stuitje op probleem, dan is dit een mogelijkheid om extra krediet te krijgen. Ja. Voor waar is deze regeling bedoeld, als het aan jou lijkt? Nou ja, wij jaren dus dat er skiën, en dat mag dan inventariseren worden, maar dat het toch oprennen kan tot €100.000 per bedrijf. Dus dat is nogal wat. En als je dan redelijk zwaar financierd bent, ja, dan ben dat bedragen waar ik een bank even naar zitten denken van hoe doen we dat? En nogmaals, ik hoop dat ze het bij de eigen bank redden kennen, maar als dat net kent en het bedrijf is er goed zoen en dat is alleen nog keer het taal hier onder deze moezenpleeg, dan kun je ook zeggen van nou ja, dan klap ik bij de kredietbank op. Ja, reken je er eigenlijk al een beetje op dat de banken toch wel heel scrutenwijzen zullen, maar het verliezen van kredieten aan boeren? Nou, ik ga van Snits bijvoorbeeld, stier ik in de kranten dat Snits, de Rabobank Snits, die zal toch proberen om zo volle mogelijk maatwerk in deel te lezen. Maar ja, daar zal misschien eigenlijk toch bedrijven boeten de boord vallen. En daar is het eigenlijk voor bedoeld om deze kredietregeling van die werking te onderpakken, zeg maar. Is de rente op dit krediet net vies te heeg eigenlijk? Ja. Dat is een beperking die wij ook net leuk vinden. Je moet het zien, als je hier bij te lonen komt, dan is dat een persoonlijke lening. En die persoonlijke leningen die hanteren van deze hege rentes. En, maar hoe heeg praten we eigenlijk hoor? Nou, dan gaat het al gauw naar de halve procent. Dat zijn rentes dat je natuurlijk net lang aan de vastzetten maar dat is ook echt even voor het tijdelijke kwarte yield probleem oplossen. En dan zo gauw mogelijk waarom naar de gewone rente. Ja, deze help is dus net bedoeld voor de lange termijn. Echt een oerbregingskrediet. Hoe zou je dat precies? Nou ja, dat bedrijven die dus het oog net voor elkaar krijgen, hier een aanvraag doen kennen. En dan kan zij het bedrijf terug inletten met een extra krediet vanuit de kredietbank. Ja, oké. Nou, dan is het een kwestie van, krijg je het politiek van je stelt dit als Partij van de Arbeid in de Steerten voor. Krijg je ook partijen mee? Hij als alleen onthiftje West? Nou, dat nog net, maar deze regeling die is er al. En is inderdaad bedoeld voor het midden- en lietsbedrijf. Maar een boer is ook een ondernemer, dus we hadden er ook met de kredietbank over aan. En dat is hoe best kennen dat het voor de boeren ook yielden kan. En eigenlijk is daar het antwoord al ja op. Dus hoe het politiek net zo zwaar te maken, dat is gewoon onder boer. En rentervast, dan kan er hier een mogelijkheid om zijn bedrijf voor te zetten.